Vaccinatiecampagne begonnen. Vertraging bij onderwijsproces. En hoe kan je beter omgaan met geld? Goedenavond en welkom bij het 10 minuten jeugdjournaal. Vanaf 13 maart 2020 hebben wij te kampen met het COVID-19-virus. Heel veel landen hebben zich ingezet om een vaccin te maken, zodat mensen beter beschermd kunnen worden. De kick-off van het toedienen van het AstraZeneca-vaccin is vandaag begonnen in het Medisch Diagnostisch en Behandelcentrum op het terrein van het Academisch Ziekenhuis. Namens de regering feliciteer ik de totale Surinaamse gemeenschap met de kick-off van onze vaccincampagne. En hierbij denk ik dat ik de officiële kick-off heb aangekondigd. Heel veel succes en kracht in dit proces. Dank u wel. Er is vandaag een aanvang gemaakt met het toedienen van de AstraZeneca-vaccins. De eerste groep die wordt gevaccineerd zijn de frontliners. Dat zijn verpleegsters, artsen en andere medisch personeel die aan het bed van de COVID-patiënten staan. Zij zijn rechtstreeks in contact met de COVID-patiënten. Het gaat erom dat je heel beschermd je werk wilt doen. Wij hebben in de eerste fase tot nu toe, sinds dat COVID zeg maar, geland is in Suriname, hebben we altijd met de PPE zogenaamde ons werk gedaan. Je voelt je daarbij ook wel comfortabel, redelijk comfortabel. Maar je wilt nu met meer bescherming je werk ook blijven doen. En van belang om je te laten vaccineren is dat jij, mocht je toch besmet raken met het COVID-virus, dat je dan, de kans dat je dan ziek wordt is nu enorm kleiner gemaakt. En de kans ook, en heel belangrijk is, dat we niet moeten vergeten, is dat de kans dat je een ander ziek maakt, wordt nu ook enorm verkleind. Dus dat zijn de grote voordelen die vaccineren ons biedt. Nadat de frontliners zijn gevaccineerd, moeten zij geobserveerd worden om te kijken als alles goed met ze gaat. Zij trekken zich dan terug voor enkele minuten. Ik ben zojuist inderdaad gevaccineerd en dan is het volgens het protocol dat je dan ook in de observatieruimte als mens, ook al ben je dokter, maar in de observatieruimte plaatsneemt, waarbij men om de zoveel tijd kijkt van hoe het met je gaat, hoe is je bloeddruk enzovoort. Dus dat wordt allemaal gedaan. Het geldt eigenlijk voor alle vaccinaties dat je na een vaccin even moet observeren. Ook bij een pasgeboren neonaat, als er vaccinatie wordt toegediend, is het ook de zuster die heel even kijkt van hoe is het kind. En de moeder ook met instructies naar huis stuurt. Dus het is eigenlijk iets dat routine gebeurt, maar het is een nieuw vaccin. Het is in laboratoriumsetting gedaan, het is ook in onderzoeken gedaan, het is allemaal veilig. Dan nog heb je dat individueel kunnen verschillen. Daarom moet je altijd observeren en niet zeg maar weglopen. En dat is gewoon een onderdeel van het veilig vaccineren. Er zijn een aantal categorieën gemaakt die dan één voor één afgewerkt zullen worden. Er wordt een vaccinatievoorlichtingcampagne opgezet die ervoor moet zorgen dat er genoeg informatie verstrekt wordt, zodat elke Surinamer op de hoogte is van belangrijke informatie zoals wanneer welke groep gevaccineerd zal worden, hoe dat zal plaatsvinden, waar dat zal plaatsvinden en welke voorbereidingen getroffen moeten worden. Volgens de regering zullen alleen vaccins binnengehaald worden die door de WHO zijn goedgekeurd. Ook minister Amara Madin en dokter Stefan Vrede zijn gevaccineerd. Vanwege de COVID-19-pandemie heeft het onderwijsproces een vertraging opgelopen. Het was best een lange kerstvakantie, maar de leerlingen hebben ook wel afstandsonderwijs gevolgd in de periode dat zij thuis waren. Online lessen vind ik het goed. Eerlijk gezegd, ik wil liever online lessen volgen dan op school zijn. Omdat online lessen speel je thuis en kan je, als je klaar bent met online lessen, kan je andere dingen doen.
dat je nog kan doen. Ik heb kunnen studeren, want we kregen opdrachten en oefeningen die we moesten maken. Ik heb me wel kunnen voorbereiden en ik heb wel kunnen studeren. Lang thuisblijven was leuk, want je moest gewoon wakker worden, lessen volgen en dan mag je doen wat je wil. Hoe ik lang thuis ben gebleven vind ik wel leuk, maar ook tegelijkertijd saai. Ik kan nauwelijks naar buiten gaan. Voor het GLO geldt dat de leerstof, die als minder belangrijk wordt gezien, grotendeels achterwege gelaten zal worden. Ook de eindtoets van de GLO-examenklassen zal volgens de minister van Onderwijs van het jaar niet doorgaan zoals we dat gewend zijn. Maar hoe geschiet dat op de MULO-scholen? Dat toetsingstraject, of het wordt aangepast, tot op dit moment, wat we gehoord hebben vanuit het ministerie, zullen de examens doorgaan. Waarschijnlijk zal het zitten in de afbakening van die leerstof, maar voor de MULO-scholen tot op dit moment is er wel een examen. Voor juffrouw Blokland zijn alle vakken even belangrijk. En als bijzondere school zeg ik altijd godsdienst voorop, gymnastiek erachteraan. Want ik ben sporter geweest, dus gymnastiek mag niet eruit. Maar alle vakken worden hier gegeven. Ook voor de scholen geldt er nu dat er les wordt gegeven volgens het nieuwe normaal. Mondkapjes op, handsanitizer binnen handbereik en niet alle leerlingen tegelijk op school. Als ik het voor het zeggen heb, zeg ik ga voor fysiek onderwijs. De ontmoeting met de kinderen is prettig. En in de situatie van Suriname, iedereen kan niet vanuit huis. Die middelen zijn er niet altijd. Dus, en voor ouders is het ook. Mijn kind is beter af op school. Daar is de school voor. Dus ik zie ze graag op school. Verantwoordelijk omgaan met geld. Niet een ieder weet dat te doen. Vooral in deze crisissituatie waarin ons land verkeert, is het wel handig om deze vaardigheid te bezitten. Stichting Father and Mother Figure heeft daarom een filmpje genaamd Hoe kan ik beter omgaan met mijn geld, gelanceerd op de televisie. Dag geliefde kijkers en luisteraars. Welkom bij het splinternieuwe tv-programma over financiën. De naam van het tv-programma is Fayukanchari Yumoni Tapawaliti Fassi. Ja, het doel is om scholieren tussen 8 en 18 jaar te begeleiden. Wij verzorgen begeleiding voor kinderen die graag iets willen bereiken in hun leven. Ja, ze willen bijvoorbeeld betere schoolcijfers krijgen. Ja, of ze willen beter leren omgaan met geld. Daarnaast hebben we als doel om kinderen te helpen met zelfredzaam worden. Dat betekent dat ze zelf hun dingen kunnen doen. Dat soort zaken, waardoor ze eigenlijk een betere band krijgen met hun ouders. En als er andere kinderen zijn, een betere band krijgen met hun broers of zussen. De stichting die in 2017 is opgericht wil met dit filmpje niet alleen de jeugd, maar ook volwassen mensen bewust maken hoe belangrijk het is om op een correcte manier om te gaan met financiën. Dat filmpje is belangrijk. We moeten merken dat er een aantal problemen zijn in het land. Je ziet bijvoorbeeld een aantal financiële problemen. Ja, mensen komen niet meer uit met hun geld. Ja, kinderen krijgen weinig of minder zakgeld om leuke dingen te doen. Het filmpje gaat over manieren om met je geld om te gaan. Er zijn een 7-tal thema's die worden behandeld. Eén daarvan is budgetteren. Daarnaast het administreren, als je bepaalde dingen koopt. Daarna gaat het over het sparen, dat is een belangrijk aspect. Daarnaast het investeren. Investeren in zaken die meer te maken met lange termijn. Ja, en het beleggen. Hoe kun je geld beleggen, zodat je op termijn meer geld kan verdienen. Budgetteren, wanneer jij jouw salaris hebt ontvangen, is een goede manier om te starten. Maar wat is budgetteren precies? Een korte uitleg over budgetteren is dat je inderdaad aan de ene kant geld krijgt, bijvoorbeeld zakgeld. Aan de andere kant heb je dus een aantal uitgaven die je doet. Ja, en die uitgaven die kun je dan plannen. En die twee zaken moeten een beetje in balans zijn. Het is belangrijk om verantwoordelijk met geld om te gaan. Omdat je in feite wat je krijgt op een goede manier moet besteden. Wat ze noemen rentmeester. Je moet een goede rentmeester zijn. Als je vroeg begint met goed omgaan met geld. Dat je later, als je een gezin hebt, dat je het ook goed kan doen. Het filmpje zal volgende week ook online staan op de website en de Facebookpage van Stichting Father Mother Figure.
De leden van de stichting hopen dat de boodschap van het filmpje goed ontvangen wordt en meer mensen bewust worden als het gaat om verantwoordelijk omgaan met geld. Hiermee zijn we aan het eind gekomen van het 10 minuten jeugdjournaal. Bedankt voor het kijken. Goedenavond.